Tropenroosters op scholen betekenden dat leerlingen eerder naar huis mochten. Maar gelukkig ging dit zwembad in Heinkensand vanwege dat tropenrooster eerder open. En verder in deze Zeeland nu. Gemeenteraden morren over toekomstplannen. En geen boete meer als je te laat inlevert. Goedenavond. De maximumtemperatuur vandaag in Zeeland was ruim 32 graden. En daarom is het hitteprotocol uit de kast gehaald. Van zorginstellingen tot bouwplaatsen. Overal houden ze rekening met de hitte. Water op de akkers tegen de droogte. Gordijnen dicht in een verzorgingshuis. Iedereen zoekt vandaag wel verkoeling. Met temperaturen boven de 30 graden ontkomen we er niet aan. Zo ook op scholen. Bij dit extreme zomerweer neemt iedere school wel extra maatregelen. Ook voeren ze kortere lesdagen in. Volgens scholen die open blijven doen ze dat vooral om ouders niet in de problemen te brengen. Bijvoorbeeld door opvang of door werk. Maar wat doe je wanneer je dan eerder vrij bent? Bij zwembad Stellenplas in Heinkensand was het vanmiddag al vroeg druk. Het kreeg bezoek van de leerlingen van groep 8 van de Wingert in Goes. De klas werd door de warmte al om 12 uur uitgezwaaid. De hele school ging zo staan en dan gingen wij er onderdoor. En dan gingen we naar hier fietsen. Maar normaal gesproken, tot hoe laat hadden jullie eigenlijk les gehad? 3 uur. Nog wel leuk dat we hier met z'n allen kunnen zijn. Het is toch een beetje afscheid hier. Ja. Door de warmte is er topdrukte in het zwembad. Daarom wordt er 5 man extra personeel ingezet om de verwachte 1000 bezoekers te ontvangen. Ook de komende dagen kunnen ze rekenen op veel jonge bezoekers. Want het hitteprotocol blijft morgen nog van kracht. Woensdag wordt de toekomstvisie voor Zeeland, het plan Zeeland 2050, aan Politiek Den Haag aangeboden namens alle overheden in Zeeland. Toen nog interim-commissaris van de Koning Hugo de Jonge kondigde het plan voor het eerst aan in zijn nieuwjaarstoespraak afgelopen januari. En dat plan zorgt voor veel reacties. Er is bewondering voor de doortastende aanpak vanuit het provinciehuis, maar sommige raadsleden voelen zich in de snelheid overgeslagen. Stelt u zich eens voor. Het is 2050. En Zeeland is een van de economische motoren van Nederland. Stelt u zich eens voor, werd in januari 2025 het Zeeuwse I Have a Dream van Martin Luther King door de toen nog interim-commissaris van de Koning Hugo de Jonge. De droom van de jongen is Zeeland als groene energieoase met een fikse toename van de bevolking. Komende woensdag deelt hij die droom samengevat in een ronkend document met landelijke politici tijdens de zomerontmoeting in Den Haag. Nou, wat ik eigenlijk hoop is dat Den Haag ziet welk toekomstperspectief Zeeland te bieden heeft. En dat Den Haag, net zoals wij, inziet dat het in het belang is van Nederland om in Zeeland te willen investeren. De bedoeling van het aanbieden van de Zeelandvisie 2050 in Den Haag is dat ze daar zien dat we eensgezind grootse plannen hebben voor de toekomst. Maar vanuit de gemeenteraden klinkt kritiek. Nou, de kritiek zit vooral in het feit dat ik hoop dat het niet een theoretisch verhaal blijft, maar dat we echt naar de praktijk gaan. En het meenemen van de gemeenteraden in dit proces. Ja, dat beeld herken ik wel, ja, klopt. En wat vind je daarvan? Nou, het stond bij ons ook als een soort van risico opgetekend in het raadsvoorstel. Dat het niet overal het besluit of het democratische gehalte, zo stond het er. Ja, ik vind dat dat eigenlijk langs alle 13 raden had gemoeten. Te weinig invloed heb ik de indruk. Omdat dat inderdaad, als je de stukken leest, toch vooral vanuit het Rijk gedirigeerd gaat worden. Daar zit bij meer raadsleden de pijn. Zo blijkt uit antwoorden die komen op vragen op de manier waarop de toekomstvisie Zeeland 2050 tot stand is gekomen. Wij voelden ons behoorlijk overrompeld door het voorgestelde plan. Kritische succesfactor die nodig is voor deze visie is het actief betrekken van de Zeeuwse gemeente. Dat had wat ons betreft wel eerder mogen gebeuren. Participatie en het meedenken van onderaf had beter gekund. Dit toekomstperspectief is niet het laatste woord dat daarover gezegd is. Dit is de aanzet. Dit is de aanzet daartoe om te zorgen dat het Rijk met ons gaat meedoen, samenwerken aan die toekomst van Zeeland. De voortvarendheid van de jongen krijgt ook bijval. Maar de hoofdmoot van de reacties is teleurstelling in de manier waarop. We hadden als 13 gemeenten zeker meegenomen moeten zijn in dit verhaal.
Dan hadden we bijeenkomsten kunnen creëren, dan hadden we werkgroepjes kunnen maken waarbij we als ambtenaar en gemeenteraden ideeën hebben kunnen brainstormen over dit plan. En dat is natuurlijk eigenlijk niet gebeurd. Commissaris De Jonge herkent zich niet echt in die kritiek, maar heeft wel een boodschap. Ik zou dus eigenlijk juist die raadsleden die zeggen we zijn te weinig betrokken, zou ik juist willen uitnodigen om te zeggen stap naar voren en zorg dat je betrokken wordt. Want de uitnodiging is daar. Commissaris van de Koning Hugo de Jonge zal woensdag in Den Haag ongetwijfeld met veel enthousiasme het visiedocument Zeeland 2050 aanbieden. Het lijkt wel verstandig dat hij de gemeenteraden bij de volgende stappen het gevoel geeft dat ze meer bij de zaak betrokken worden. Het aantal passages in de Westerschelde-tunnel is flink toegenomen sinds het afschaffen van de tol voor auto's en motoren. De tunnel is vandaag precies een half jaar tolvrij. Het verkeer is in deze eerste 6 maanden van het jaar met 16% toegenomen. Toch is het de vraag of die toename volledig te wijten is aan het afschaffen van de tol. Want ook het verkeer dat wel tol moet betalen, zoals vrachtwagens, is ook toegenomen, maar dan met 11%. De drukste dag ooit was afgelopen Hemelvaartsdag met 38.500 passages. De Zeeuwse bibliotheken zijn vanaf vandaag gestopt met het uitdelen van boetes als mensen hun boeken te laat inleveren. Volgens de bibliotheken blijkt uit onderzoek dat de boetes voor veel mensen een drempel zijn om lid te worden van de Bieb. Maar niet iedereen is het daarmee eens. Voor mij is het absoluut geen drempel. Ik vind het eigenlijk gewoon logisch. Je leent een boek en iemand anders wil dat misschien ook een keer gaan lenen. Dus lever het op tijd in en je hebt in principe 6 weken de tijd dus. In Zeeland stijgt het aantal leden van de bibliotheken nog steeds en dat willen ze graag zo houden. Het hoort niet meer bij deze tijd. Je wil steeds meer mensen naar de bibliotheek trekken. Dat lukt ook. We zien echt de bezoekersaantallen fors toenemen. Maar je wil ook het lidmaatschap verder bevorderen. En als dit dan een van de redenen is uit onderzoek waaruit blijkt dat mensen zeggen, ja, ik word maar geen lid van de Bieb, want die boetes. Nou, dan denk ik dat we gewoon een hele mooie slag maken om te zeggen, we stoppen daarmee. De 21-jarige brandweervrouw Noortje van der Pol uit Kruiningen rijdt iedere dag naar de brandweerkazerne in Dordrecht, want daar werkt ze. Ze komt van de vrijwillige brandweer in Kruiningen, maar daar waren er te weinig mogelijkheden voor een echte baan. Juist de 24-uurdienst sprak mij heel erg aan. Omdat dat daar niet is, heb ik eigenlijk de eerste beste vacature gesolliciteerd die van de 24-uurdienst open stond. Dat was die in Dordrecht. In de regio Zuid-Holland-Zuid van Noortje werken 750 brandweerlieden. Slechts 60 van hen krijgen daarvoor betaald. En van die 60 zijn er maar 3 vrouwen. De brandweer staat open voor meer vrouwelijke krachten en Noortje heeft dan ook maar 1 advies. Het is echt een super gaaf beroep en je hoeft niet gelijk de 24 uur dienst in. Je kan eventueel ook als vrijwilliger. Dan wordt het niet je fulltime baan, maar dan doe je eigenlijk gewoon hetzelfde werk, maar dan op vrijwillige basis. En kan je gewoon doen wat je nu ook doet. De vervuiling van waterbronnen neemt toe en dat is een sluipend gevaar voor ons schone drinkwater, zegt directeur Annette Ottolini van Evides, die na 11 jaar bij het bedrijf vertrekt. Het drinkwater voldoet nu aan alle eisen, maar volgens Ottolini veranderen de stoffen die bedrijven uitstoten heel snel. En dat kan het huidige vergunningenstelsel niet bijhouden. Hier in de duinen bij boswachterij Westerschouwen heeft Evides drinkwaterproductielocatie Haamstede. Net als alle andere drinkwaterproducties in de provincie wordt het water van buiten de provincie gehaald met enorme waterleidingen. Zoals hier op Schouwen-Duiveland, waar het water wordt gebruikt uit het Haringvliet. Zeeland heeft als enige provincie in Nederland geen natuurlijke drinkwaterbronnen en dus volledig afhankelijk van de bronnen buiten de provincie die steeds slechter worden. Je ziet inderdaad dat de kwaliteit van onze bronnen dat achteruit gaat. En tegelijkertijd, dus we vinden ook echt dat de bronnen, de kwaliteit verbeterd moet worden. Maar tegelijkertijd hebben we natuurlijk wel te maken met hoe de stand van zaken nu is. En dat betekent dat we ook heel goed aan het kijken zijn, wat zijn nou de zuiveringsprincipes van de toekomst, om ervoor te zorgen dat we ook uit alle soorten water ook echt het goede drinkwater kunnen blijven maken. Directeur Annette Ottolini werkt nu zo'n ruim 10 jaar bij Evides en gaat binnenkort met pensioen. In al die jaren heeft ze veel zien veranderen bij het waterbedrijf. Maar er is één ding waar ze zich echt zorgen over maakt. Nou, toch wel over die kwaliteit van die bronnen. Want het is niet alleen dat we daar van die bronnen drinkwater maken, maar uiteindelijk is het ook zo. Er zwemmen vissen in, je wilt erin recreëren. Ook voor de landbouw is het belangrijk om goed zoetwater te houden. Dus voor het totale milieu is het belangrijk dat we de bronnen, dat we het zoete water van goede kwaliteit houden.
Een van de oorzaken dat onze waterbronnen steeds vuiler worden, komt door de uitstoot van allerlei soorten bedrijven. Die bedrijven houden zich wel aan hun vergunning, maar dat hele stelsel van vergunningen voldoet volgens Ottolini totaal niet. Er zijn een aantal vergunningen die gewoon zo lang duren dat ondertussen zijn daar al zoveel stoffen aan toegevoegd, maar die staan dan niet in de vergunning. Maar dan zeggen ze, ja nee, we hebben voor deze stof een vergunning, dat doen we keurig. Maar alle nieuwe stoffen die in het milieu komen, die staan dan niet in de vergunning. En dat betekent eigenlijk dat als je kijkt naar de vergunningverlening, dat zou veel vaker weer opnieuw gekeken moeten worden. Hey, zijn er nou nieuwe stoffen gekomen? Ja. Wat is daar nou de betekenis van? En daarop ook de vergunningen aanpassen. En daar dan dus ook uiteindelijk op handhaven. Zo weten we dat PFAS schadelijke stoffen zijn. En toch wordt het dagelijks in Nederland nog volop uitgestoten door bedrijven. Ik vind het zelf van de gekke. Als je kijkt dat in Amerika is men al in staat om volledig PFAS-vrij te produceren. Dus dat zou hier ook moeten kunnen. En ik ben er daarom ook echt voor dat PFAS dat een verboden stof wordt. Ottolini neemt eind deze week officieel afscheid. Tropische taferelen in Zeeland, we hadden het er al over. Aan het strand bleef het onder de 30 graden, maar landinwaarts werd het dus in Zeeland 32 graden. En morgen wordt het helemaal een klapper qua temperatuur. Maar daar komt, zoals het er nu naar uitziet, woensdag een eind aan met onweersbuien, waarna het een stuk koeler wordt. En tot zover deze Zeeland Nu. Houd hoofd koel vanavond, dan zien we u morgen weer terug. Heel graag, tot dan.